Je moet beter schoonmaken. Dat moet niet de mijn overlaten. Nee, dat heb je niet gedaan. Schilderen, maar ik wil De laatste keer. Hij is ja, ja. Lekker. Niet op het trappetje. Niet? Ligt een plasje, man. Ja. Kijk dan wel gereanimeerd worden als ik er bij tijd ben. Nee joh, we reanimeren je niet dus. Nee, niet. Nee joh. Nou ja. Nee, maar ik zeg, als ik nou in coma lig, deze tijd ben ik nog niet wakker en je zit er straks niet in, ik word niet wakker, nou dan ben ik zo ver heen. Dan kunnen we hier gewoon wegprikken. Dan kun je gewoon weg. Lip op lip. Nee, dat werkt ook niet. Dus als Lola niet werkt en Als Lola en Lip niet werkt, dan en God niet dan word ik helemaal niet meer wakker. Oké, dan is het definitief. Dan is het definitief einde verhaal. En wel een pot wiet nodig. Ja, als ik daar niet wakker van word, dan... Moet het een volle pot zijn? Ja, natuurlijk Moet het hier een volle pot zijn. Moet hij in de fik gestoken zijn? Volle pot zijn. Hé, wat voor pot? Een wc-pot? Ja, laat maar bij. Nee. Nee, hij ging het alleen doen. Ga jij? Ja. Ga jij? En het rust op. Ja, dat is joint iets groter. Oh ja. Dat was wel een leuke film. De Romeinen dat heen. Chat. Even luidje. Ja, netjes hoor. Ja, luidje. Oh ja. Niet. Goed. Zitten. Niet je hand ervoor. Hier. Allemaal. Afzet. Allemaal. Afzet. Allemaal. Afzet. Allemaal. Stellen! Oh ja. Bas! Goed. Goed. Bas! Kom wel even de spullen uit de verzamelen. Wat? Pas hem aan hem weer.